Hallo lieve mensen. Nou, kijk eens wat een leuk feestje. Wat gaan we vandaag doen? We gaan vandaag de introductievideo opnemen van Birds. Nou, er zijn er al een aantal gevlogen zoals je ziet. En ik laat je zo ook nog even wat voorbeelden zien. Allereerst even de stempels. Leuk hè, al dat gewiebel. De stempels die zijn er ook dit keer weer in het Duits. Die neem ik even gauw met je door. Birds 1 deze. En Birds 2 is deze. En Birds 3 is deze. Dat was heel quick hè. Nou, we gaan het even in het Engels met je doorlopen. Even kijken of het lukt. 1, 2. Nou, sorry hoor, maar ik heb gewoon lol erin. Dus Birds 1. Birds 1 is deze. Birds 1 is eigenlijk een versie met allemaal wat zittende vogels. En dan hebben we Birds 2 met vliegende vogels of vogels die in beweging zijn. En Birds 3 is een speciale voor verhuizen of voor baby. Een baby die op komst is of een babykaartje. Nou, Birds 1, ik neem het er even bij. Staat op Happy Birthday Party. Dat is natuurlijk een woordgrapje. Thank you for being my friend. Birds of a feather are happy when we are together. Nou, wat betekent dat nou voor de mensen die niet zo goed Engels kunnen? Happy birthday party, fijn verjaardagsfeestje, maar dan met een woord erin waar de vogel in terugkomt. En dan bedankt voor dat je mijn vriend bent. Birds of a feather are happy when we are together betekent eigenlijk niks meer als mensen met dezelfde interesses vinden het natuurlijk hartstikke leuk om bij elkaar te zijn. Dit zijn dan de stempeltjes. Zoals je ziet is de lijn los. Nou, omdat hij heel dun is kun je hem bewegen. Dus je kun je ook een beetje door laten hangen bijvoorbeeld. Het vlaggetje is los. Dus je kunt zoveel vlaggetjes stempelen als je dat zelf wil. En 3 verschillende vogels. Dan hebben we Birds 2. Flying by to say hi. Nou, ik vlieg even voorbij om gedag te zeggen. May our skies be blue. Dus mogen jouw luchten altijd blauw zijn. Mag het altijd goed met jou gaan. Incoming. Tweet hug. Mail for you. Die kan je los gebruiken. Met binnenkomende vogelknuffel. Of post voor jou. Een rennende vogel. Met een losse envelop. En zo'n lekker wolkje erachter om aan te geven dat hij flink veel haast heeft. Die zie je hier. Het zijn losse stempeltjes. Deze twee die zijn ook apart van elkaar. Dus dit is niet een spiegelbeeld van deze, maar gewoon een aparte vogel. Zo. En Birds 3 is met allerlei verschillende accessoires. Your treat. Je bent lief. Baby on the way. Home, tweet, home. Baby on the way, wat op het kaartje past. Dus dit is een los tekst. Er zijn losse teksten en deze passen op dat bordje wat je kan hangen aan de tak. Zo zie je de artikelen allemaal los. Losse vogel, wat wolkjes, muzieknootjes, veertjes. De schommel is los en ook het bordje is los. Het nestje en de ei en het ei. Dus je kunt het los in elkaar stempelen. Eerst een ei voor als je bijvoorbeeld in verwachting bent en daarna de vogel die uitgekomen is. Birds 3. 3, 2 en 1. Dat zijn de vogels. Zo. Dan is er ook nog een stencil. Dat is deze. Laat ik hem hier liggen, kan je het beste zien denk ik. Dit stencil heb ik ontworpen als vogelhuisje. Dat kan je overtrekken, uitknippen. Je kunt hem ook overtrekken zo. Op een A4 bijvoorbeeld. En dan leg je hem nog een keer zo neer. Trek je hem over, knip je hem uit. Kun je een vouwkaartje krijgen. Dus nou, laat ik hem maar meteen zien. Waar heb ik hem gelaten? Dat is deze bijvoorbeeld. Kijk, dan krijg je dit. De teksten die kan je overnemen. Met een stift, verf, net wat je graag gebruikt. En dan heb je verschillende teksten. Hello, welcome, little one en new home.
Dus hoe leuk is het als, als verjaardagskaartje, als verhuiskaartje. En de vogel aan de binnenkant. Zie je? Het dakje heb ik trouwens even verhoogd opgeplakt. Dan krijg je een beetje een diepte erin. Zal ik even doorgaan met de andere voorbeeldjes. Nou, jij zag al heel veel veertjes. Dat vond ik natuurlijk wel heel erg leuk om daar een kaartje mee te maken. Kaarten maken is niet echt super mijn hobby. Maar toch vond ik van Crealis deze. Een watervalkaartje, pop-up panel card. Waterfall slider card staat hier. Met hier het nummer. En dan krijg je dit leuke kaartje bijvoorbeeld. Allemaal veertjes erbij geplakt. En dan kan je hem zo, hoppakee, als een sliderkaart. En dan heb ik, even kijken, deze leuk het. Met veertjes erop geplakt. Achterkant geschilderd op kraftpapier. Die veertjes die bewegen allemaal. Heel je bureau zit onder hoor. Als je ermee aan de gang gaat. Maar hoe leuk effect is dit. Met onze veertjes erbij. En heb ik ook met deze gedaan. Hier heb ik ook de veertjes gebruikt. En envelopjes een paar keer gestempeld. Incoming mail for you. Zo. Dan heb ik nog een leuk standje gebruikt. Dat is deze van Crealis wederom. Die hebben zo leuke dingen. Dit is een wolkje. Een standje heb ik hier opgeplakt, ingeschilderd. Ik heb het touwtje vastgemaakt aan het wolkje en daar de schommel aangehangen met een vogel. Helemaal met van die verhogingjes. Dan komt hij een beetje eruit zetten. Dan heb ik een kaartje. Heel minimalistisch. Met bruin gestempeld en wat wit ingekleurd. Baby on the way. En als je wat meer van het kleur houdt. Dan kan je ze natuurlijk ook allemaal in een schilder, heb ik deze gedaan. En met schilder heb je natuurlijk een leidraad van hoe het vogeltje eruit ziet. Dan kun je de vogel oogjes geven welke kant op je wil. Of in dit geval een slapende. Hoe leuk is die? Allemaal verschillende kleurtjes. Tot zover de Birds collectie. Ik heb best wel vaak vraag nagehad naar de vogels. Van heb je vogels? Kan je leuke vogels tekenen? Nou, die moeten natuurlijk wel heel erg toepasbaar zijn met allerlei verschillende gelegenheden. En ze moeten vooral vrolijk zijn. Dus ik hoop dat je dit een leuke collectie vindt. Birds. Tot zover mijn video. Ik dank jullie hartelijk voor het kijken. En heel veel plezier. Tag me even. @carlacreaties als jij je creatie post op social media. Vind ik super leuk om te zien. Ja? Doei! Tot de volgende keer. Groetjes!